Ja, een hele goede dag en welkom bij weer een nieuw journaal vanuit Dokkum, vanuit de Admiraliteitsdagen hier in de Binnenstad. Wat hebben we er weer geweldig waar bij. Een prachtige dag wordt het. En dadelijks dan hebben we een afspraak hier achter mij op de Sterke Jerken. Sterke Jerken is ontstaan in 1974 door een vriendenclub. Die zei van, goh, wat kan ons binden? Hè? Naast alleen maar het op stap gaan en in een kroegje wat rondhangen. Dat we iets gezamenlijks hebben waar we heel veel plezier uit kunnen halen. Nou ja, goed. En toen kwamen er allerlei ideeën. En uiteindelijk kwam iemand op het idee van, god, we kunnen wel een vlot bouwen. Iedereen vraagt, waar slapen jullie dan? Nou, kijk, je trekt hier een luik open. En daar heb je een hele lange gang van voor naar achter. Van ongeveer een meter of 10. En daar kan in geslapen worden. Die plastic soep, dat drijft jullie dus ook. Die missie om daar iets tegen te doen, om mensen bewust te maken. Ja. Hoe zit dat tot nu toe bij de Admiraliteitsdagen? Hoe heeft de organisatie dat hier geregeld? Nou ja, wat je hier ziet is dat als er hier bier geschonken wordt op straat, dat het dus in bekers gaat waar statiegeld op zit. En je komt nog zelfs plekken tegen waar het niet gebeurt. Nou, dat is belachelijk natuurlijk. Gisteren zijn wij hier met een team van ons de stad even doorgegaan. We hebben hele mooie grijpers en plastic zakken. En die kwamen leeg terug. Dus dat is geweldig wat hier in Dokkum gebeurt. En ik weet niet of dat nou aan de Dokkumers ligt of ligt dat aan de gemeente of wat dan ook maar. Maar we verbazen ons erover, tenminste zij hebben zich verbaasd over hoe netjes het hier is. Ja, van het mooie verhaal van de Sterke Jerken rennen we aan de orenkant van de Binnenstad in, naar de Breedstritten. En daar ga ik een afspraak met Peter de Bruin. Dat is de man van het Yield, de financiële man van de Admiraliteitsdagen. Zij had dit hier een nieuw concept gerealiseerd en daar praat ik aan ze mee over. We merken gewoon vanuit de mensen zelf dat er wel een hele betrokkenheid is. En ik vraag van, hoe kunnen we dan ook bijdragen? Ik bedoel, we vinden het geweldig en we kunnen gratis omstappen. Maar wie ben ik wel bereid om daarin een bepaald bedrag te delen. Dus. Hadden we een beetje denken om bijvoorbeeld sportverenigingen, voetbalclubs, die gaan een club van 50 of een club van 100. Hè? Daar moeten we een beetje om denken. Ja, dat is een heel mooi voorbeeld. Die heeft ook zo'n ding en initiatieven inderdaad om ook maar geld te genereren op een brede manier. Om op die manier mensen om zich te bieden. Want dat is uw idee, de binding. De meesten kregen een nieuwsbrief, die werden als eerste op de hichten. En we willen zelfs dat ze mij praten kunnen om hun betrokkenheid te tonen in bijvoorbeeld het programma van volgend jaar. Ja, gewoon wij. Dan komt de uitsturing van de Weekend Nieuwsshow bij RTV NOF vanuit de studio in de Westerijn. Maar zo nou en dan is er een bijzondere uitsturing op locatie. Nou, dat is dit weekend extra. En collega Lambert Halma, hoe is dat eigenlijk op locatie? Ja, dat is heel anders natuurlijk in de studio. Hè. Dan stond je hier in boten door en dan had de meesten om die heen en dan had de geluiden om die heen. Maar het joot echt wel een mooie sfeer, want ik kan eigenlijk voorstellen hoe die sfeer van die Admiraliteitsdagen echt nog beter op die radio uit te brengen is. En dat doen we natuurlijk ook met de verslagjouwers die in de stad bij de diverse activiteiten binnen. En maar de meesten die hier komen van interview op een stand. Dus dat maakt het heel mooi, ja. Maar dat is hier alleen nog. Hoe hoort een contact met de orenmeester, de technici en de verslagjouwers? Ja, dat ook met dit apparaat. Dat is de Comarex. Heb ik verbinding met de studio. En de verslagjouwers die bellen ik in bij de studio. En die komen hier bij de stand. En op bepaalde tijdstippen bellen ze in naar de studio. En dan op die manier praten. Wij communiceren met elkaar. En dat werkt weer prima. Dus dat is hartstikke mooi. Nou, we zullen nu net langer storen, want dadelijk dan best weer aan de bak. We gaan verder. Nog, hoe lang nog? Nog een liedje jaloerke. Dus. Succes. Ja, jij merkt, hè? Dankjewel, hè. Ja, we zijn aan de eindkamer van dit Admiraliteitsjournaal. Het laatste Admiraliteitsjournaal bij RTV NOF. Maar de Admiraliteitsdagen, het hele weekend, dat is vanzelfs nog lang net voorbij. Ik zou zeggen, elke niet een tegentang voor het Sjen. En maakt je er nog een heel mooi weekend van.